schijnt hier de zon. Ik ben in Vijfhuizen, maar wel met een bepaald doel. Want Thea, zaterdag is jullie truckrun geloof ik, hè? Ja, klopt. Zaterdag gaan we met plusminus 100 vrachtwagens een rondrit door de regio maken. Met elke vrachtwagen een cliënt van de Krukiershoeve. En daar zijn we nu. En daar zijn we nu. En hoeveel vrachtwagens doen mee? Plusminus 100. En voor hoeveelste keer organiseren jullie dit? Dit is het 6e jaar dat we het doen. We hebben het 5 jaar voor de Amsterdam gedaan en dit is het eerste jaar voor de Krukiershoeve. Vanuit welke stichting gebeurt dat? Stichting het Reservewiel. Thea, wanneer starten jullie zaterdag? Wij starten plusminus 1:30 hier op de Krukiershoeve. Dan gaan we richting Zwaanshoek. Van Zwaanshoek gaan we naar Hoofddorp. Hoofddorp Leinden, Leinden Zwanenburg, Zwanenburg Vijfhuizen en Vijfhuizen terug hier op de Krukiers. En laat me raden voor iedereen die langs de weg staat, maar ook voor jullie, jullie willen het mooi weer. Wij willen heel mooi weer. Ja. Nou, we gaan het er zo over hebben en jullie gaan allemaal mee of niet? Ja! Zo? Voor de hoeveelste keer rij je mee? Ik ga voor de 4e keer mee. Ik heb het eerst op een klein Amerikaan gedaan van een ander bedrijf en dit is nou de 2e keer met die grote. Nou, ook heel veel succes, je hebt er zin in denk ik hè? Ja, dat is altijd hartstikke leuk. Echt. En heb jij er ook zin in? Ja hè? Nou ja, we gaan het hebben over het weer. We beginnen met vannacht allereerst de temperaturen. Landinwaarts richting 6 graden, een koude nacht. En in de kustgebieden 12 of 13 graden. Geldt ook voor de Wadden-Nederlanden. Er is over het algemeen weinig wind. En we gaan eens even kijken bij die leuke dag van morgen. Want de zon is morgen aanwezig, ook nog wel bewolking, maar het blijft droog en de temperaturen 18 tot 20 graden. De wind komt morgen uit noordelijke richting, zeg maar noordwest tot noordoost, zwak of matig, later in de middag en in de avond toenemend tot vrij krachtig, maar dat geldt voor de kustlagen 18 of 19 graden. En er komt meer wind te staan, krachtig langs de kust, windkracht 5 à 6, komend uit het noordwesten tot westen. Jij bent ook chauffeur of niet? Nee, ik ben de kok. Ah, dat treffen ze. Ja. Kun je goed koken? Ja, zeker wel. Maar jullie krijgen allemaal het eten van hem hoor. We gaan vooruit kijken. Maar dan komt zaterdag, de zaterdag van de truckrun hier. Nou, jullie treffen het hoor. Want de zon is erbij en het lijkt een droge dag te worden. En de temperaturen, 20 graden gemiddeld, betekent plaatselijk al 21 graden. Een lekkere dag, zoals het nu staat. En dan komt de zondag nog met een buitje later op de dag, maar ook nog een temperatuur rond 20 of 21 graden. En het ziet er dus aardig uit voor het weekend. Nou, dat kan er ook door of niet soms. Ja? Dat door. Daar gaan we voor jongens. Daar gaan we voor, toch? Het zomerweer voor morgen. Het strand krijgt een 6. De luchttemperatuur zou hoger kunnen. Maar voor de rest hebben we ook nog wel wat zon. En de zeewatertemperatuur rond 18 graden. En dan de watersport ook een 6. Eerst niet al te veel wind. Later in de middag een matige tot vrij krachtige wind. Ja, stop nu maar. Want wij moeten natuurlijk nog even het onmollen zeggen. Siebring, hij kan het